Today. Ministerie van LVV wil bijvangst van zeeschildpadden terugdringen. Zeeschildpadden zijn bij wet beschermd in Suriname. Maar toch kan vaak niet voorkomen worden dat ze belanden in de netten van trawlers of drijfnetboten die voor de kust vissen. Deze bijvangst zet de populaties van zeeschildpadden onder druk. Gegevens van onder andere het World Wildlife Fund Guyana's tonen aan dat aantallen zeeschildpadden in de regio de laatste jaren drastisch afnemen. Het volledige bericht kunt u lezen op www.deboodschap.today. www.deboodschap.today.